we doen? Ja, mijn muts. Wat gaan we doen? Een aanloopje? Ja? Hoe gaan we doen, hè, man? Ja? Heb je al een foto gemaakt? Liet maakt foto. Nee, ik filmpje. Oeh, heb je nog een filmpje? Moet ik een foto maken? Ja. Dit is mijn mobiel, hè? Ah. Ik doe wel. Ja, oké. Oké, gaat hij dan? Want anders dan... ja? Kom je er nog uit? Kom maar Oh, dat is snel. Kom je eruit? Gaat het? Is het wel? Fucking cool! Oh nee! Help! Oh nee! Oh nee!